Kijk, ik nu jullie meer wie jij ik weet helemaal niet meer wie we op de klas hebben. Vriendje, iedereen. Die allemaal werken, hè? Die allemaal met de snuif hebben wij. Ja, die ken ik allemaal wel. Ja, dat zeg ik van ja, die ken ik vast. Maar ik weet niet of dat de klas in zit. Nee, dat is jongeren zitten. Oh, Dat zit ik hier op. Mag ik heel even? Was dat ene klas? Nee, er waren er meer bij elkaar. Ik mag niet die voor 76. Die van nou, eigenlijk ook niet de zaal, maar het is één. Maar verder. Ja, je kan zien aan kopietjes. Nee, niet.